Ja, vrienden, ik heb al eerder gewaarschuwd voor het feit dat het woke gebeuren, ja, die zijn zich onderhuids aan het verspreiden in de samenleving. Ja, en nu, wat hebben we nu gezien? Het woke gebeuren, die dragen nu ook al een toga. Ja, heb je hem gevolgd? In die Kolderweijer tegen de Rashazes affaire. Want het ging daar over de belediging. Een gecremeerde belediging, tussen aanhalingstekens natuurlijk. Een gecremeerde kroket. Zo had de Kolderweijer de ras van Hazes genoemd. En nu zegt, ja, onze woke-rechter, ja, die zegt, dat mag niet. Is dat even een giller? Ja, dat is inderdaad officieel een giller, vrienden. Ja, je mag dus niet meer zeggen tegen iemand, jij bent een gecremeerde kroket. Nee, in plaats dat je daar gewoon om lacht en zegt, oh wat lollig, ja, en doe er een beetje mosterd op. Nee, dan gaan we naar de rechter en die rechter, die gaat daar dus ook nog in mee. En dan heb ik het nog niet eens over de vrijheid van meningsuiting, vrienden. Nee, maar gewoon dat dit dan officieel niet eens meer kan. Het is werkelijk een giller. Nou, ik heb een paar van dit soort zinnetjes, die heb ik even snel even opgeschreven. Nou, let op hoor, daar gaan we, hè. Een kreupele keukenrol. Ja, dat kan niet meer, dat kan je niet meer zeggen tegen iemand. Je bent een aangebrande aanbij. Dat kan niet, dat kan je niet meer zeggen. Nee, dat zegt de rechter. Ho, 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 dat mag niet. Een bescheten boterham kan niet meer, vrienden. Een treurig theezakje kan niet. Hey, je bent een treurig theezakje. Dat kan niet meer, vrienden. Kan je niet meer zeggen. Een bottenbitterbal, bottenbitterbal kan niet. Een vieze vergiet, dat ben jij. Ja, een vieze vergiet kan niet meer, vrienden. Een laffe lumpia. Een verrotte flaflip. Kan allemaal niet. Een narige nazischijf kan niet, vrienden. Een ranzige rookworst mag niet. Mag niet van de rechter. Een aftanse aardappel. Nee, gaat niet meer door, vrienden. Een kansloze kaasschaaf mag je niet zeggen. Denk erom, hoor. Een blaffende boterletter. Nee, doe het niet. Want je krijgt last. Ja, een zeurende zwembroek. Nee, absoluut niet zeggen, vrienden. Kan niet meer in woke Nederland. Nee, een foute frikandel. Ja, dat ben jij. Hey, foute frikandel, dat ben jij. En tegen je buurvrouw mag je ook niet meer zeggen, hey, vervelende vingerplant. Oh, vrienden, dat kan dus allemaal niet meer in woke Nederland. En daarom, ik vraag me af, wat mag er nog wel?